Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Maduro Curiels Bank, de grootste bank van Curaçao, gaat binnenkort 5 filialen en 7 pinautomaten sluiten. Het is een gevolg van het beleid van de bank om zo efficiënt mogelijk te opereren. De filialen die gaan sluiten zitten nu in Barber, Brievengat, Hato, Isla en Montaña. En de pinautomaten die gaan sluiten zitten bij Promenade, Muizenberg, WTC, Avila, Marchena, Isla en een van de pinautomaten op de luchthaven. De bank garandeert de mensen die nu bij de bank werken dat niemand ontslagen wordt. De Curaçaose minister-president Eugène Ruggenaat is gistermiddag naar Nederland gevlogen. Zoals bekend heeft Curaçao dinsdag aangekondigd niet akkoord te kunnen gaan met de voorwaarden die Nederland stelt voor nieuwe coronaleningen. Ruggenaat wil vrijdag in de Rijksministerraad aanwezig zijn als er gesproken wordt over die nieuwe coronaleningen. Ook de Arubaanse minister-president Evelien Wever-Kroes is gisteren naar Nederland vertrokken om aanwezig te kunnen zijn bij de Rijksministerraad. En het parlement van Sint Maarten heeft een motie aangenomen tegen de voorwaarden van Nederland en heeft ook tegen minister-president Silveria Jacobs gezegd dat ze zo snel mogelijk naar Nederland moet. Parlementariër Menkie Royer is gisteren door de politie verhoord vanwege een bericht dat hij op Facebook had geplaatst. In het bericht wordt opgeroepen de keel door te snijden van leden van het kabinet Ruggenaat. De parlementariër zegt het bericht niet zelf te hebben geschreven, maar te hebben gekopieerd. Hij wilde daarmee aangeven hoe boos de mensen zijn op Curaçao. Volgens hem heeft minister-president Ruggenaat aangifte tegen hem gedaan. En op zijn beurt gaat Royer nu aangifte doen tegen Ruggenaat. Volgens Royer heeft hij niks verkeerds gedaan en wordt hij door de minister-president vals beschuldigd. De detentie van de 46-jarige op Haiti geboren Sergio Francillon is verlengd tot in ieder geval 16 oktober. Francillon wordt verdacht van het in de brand steken van het belastingkantoor vorig jaar op Curaçao. De Extra schrijft dat Francillon niet alleen daarvan wordt verdacht. Het Openbaar Ministerie verdenkt Francillon ook van het witwassen van meer dan 5 miljoen gulden, het stelen van water en elektriciteit en andere zaken. De gezaghebber van Bonaire, Edison Reina, heeft een brief gestuurd naar de luchtvaartmaatschappijen KLM, TUI, Easy Air, Win Air en Divi. Die vliegen allemaal op Bonaire. En volgens Reina is het belangrijk dat de luchtvaartmaatschappijen op de hoogte zijn van de nieuwe maatregelen die Bonaire treft voor wat betreft de inkomst van toeristen. Bonaire wil dat alle toeristen een PCR-test doen voordat ze naar Bonaire komen. Bonaire zegt dat ze dat niet kunnen verplichten, maar vraagt aan alle passagiers daar daadwerkelijk aan mee te werken. De Extra meldt dat in de eerste helft van dit jaar op Curaçao in totaal 8 mensen zijn vermoord. Verreweg de meeste werden omgebracht door kogels. In de eerste helft van vorig jaar werden 12 mensen vermoord. Volgens de krant is daarmee de eerste helft van dit jaar relatief rustig verlopen. En dat kan voor een belangrijk deel te maken hebben met de lockdown en de avondklok die voor zo'n 3 maanden op Curaçao gold. Daardoor zaten veel mensen verplicht thuis. Sint Maarten heeft gisteren de datum gewijzigd waarop het Amerikaanse toeristen wil toelaten. De nieuwe datum is volgens minister van Toerisme Ludmilla de Wever nu gesteld op 1 augustus. Maar de overheid blijft het aantal coronabesmettingen in Amerika in de gaten houden en houdt de mogelijkheid open de datum alsnog aan te passen. Sint Maarten zou eigenlijk per 1 juli Amerikaanse toeristen binnenlaten, maar dat werd uitgesteld vanwege de flinke stijging van coronabesmettingen in de Verenigde Staten. Eerder deze week noemde het toerismebureau op Sint Maarten 15 juli als nieuwe datum. Maar vanwege de blijvende stijging van het aantal coronabesmettingen in Amerika is die datum nu gewijzigd. Sinds 1 juli ontvangt Sint Maarten wel vluchten uit Europa en Canada. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.